Dames en heren, Limbo Express en Julio per ongeluk. Anne Jong! Anne Jong! Anne, oh Anne, gesprek van hoog niveau. Anne, oh Anne, wie gaat het? Och zo. We hebben het allemaal druk, voor niks en neem eens die. Een groot gesprek en loestrend oor dat kerels niks te wiet. Anne, oh Anne, gesprek van hoog niveau. Anne, oh Anne, wie gaat het? Och zo. Ik heb gaargoeds niks te zeggen, maar toch spreek ik iemand aan. Totaal niks moeten leggen, ik weet niet wat ik dan. We zitten mich te kort, voor een degelijk gesprek. Jong spreekt ze dialect, ja dan weet ik wat ik zeg. Wat zegt ze tegen Anne, deze tegenkomst op straat? Niks zinnigs niet te melden, ben ik al uitgebracht. Vult hij nog het te lachen, of dan ik mijn beklag? Just bedacht, niet verwacht, ik heb nog zo gezegd. Anne, oh Anne, gesprek van hoog niveau. Anne, oh Anne, wie gaat het? Och zo. Vult de regen, schijnt de zon, jong is dat nu interessant? Dat is toch geen gesprek, dat schept toch geen band? Ik bij de boot, echt magnifiek, dat alles samenvat. En een jong boe hebben weer het nu over gehad. Bla bla bla, zo lullen weer die slappe dialoog. Weer 10 minuten volgezwetst, weet niet hoe dat op sloeg. Spraakwaterval, opgedruig, inspiratie ben ik kwijt. En een chef, och en een jong, je het de ganse tijd. Anne, oh Anne, gesprek van hoog niveau. Anne, oh Anne, wie gaat het? Och zo. Het weer is goed, het weer is slecht, verblijven aan de gang. Ik moet nog op het weer, schijn is de goede. Anders schenk.